En we beginnen met het bericht dat het ministerie aandacht heeft voor Dam Preto. Nou, Dam Preto, daar wordt al heel lang over gesproken. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft nu laten weten dat ze werken aan een structurele aanpak van de geur- en vliegenoverlast op de landbouwgronden Sint Joris, beter bekend als Dam Preto. Vorig jaar is er een einde gemaakt aan het illegaal dumpen. Daarna is er gestart met een ander project dat zorgt voor overlast. En de regering werkt er nu, volgens eigen zeggen, hard aan om zich in te zetten om de overlast voor omwonenden aanzienlijk terug te dringen. Maar tegelijkertijd de betaalbaarheid van essentiële producten zoals eieren en brood te waarborgen. Want wat er wordt verbouwd wat er nu in Dam Preto wordt gebeurd is om te zorgen dat er vruchtbaar landbouwgrond op Curaçao komt. En de regering wil bouwen aan een duurzame circulaire toekomst waarin afval wordt omgezet in waarde.